Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Er zijn op Curaçao verschillende meldingen van overvallen geweest vanochtend. Bij een daarvan is een man omgekomen. Het gaat om een overval in de wijk Schelpwijk. Daarbij lijkt het erop dat de man zich heeft verzet tegen de overvallers en daarbij doodgeschoten is. Het gaat volgens de politie om een Europese Nederlander. De politie heeft de zaak verder in onderzoek. Het College Financieel Toezicht is ontevreden over de ontwikkeling van de Curaçaose overheidsfinanciën. Er wordt te weinig gedaan om tekorten tegen te gaan, zo zegt het CFT. Blijkt uit een brief van 15 april die nu openbaar is geworden. Zoals bekend maakt het CFT zich al sinds 2016 zorgen over de overheidsfinanciën van Curaçao. Dat leidde eerder dit jaar tot het advies aan de Rijksministerraad om een aanwijzing te geven. Minister van Financiën Kenneth Gijsberta beloofde hierop met een pakket aan maatregelen te komen. Maar die woorden zijn niet waargemaakt, zo stelt het CFT. In de brief stelt het college dat het van groot belang is dat Curaçao nu voortvarend start met het nemen van de vereiste maatregelen om het tij te keren. Er is opnieuw vertraging opgetreden in de opening van het Curaçao Medical Center in Otrabanda. Vanaf begin april had het gebouw opgeleverd moeten zijn. Dat is echter nog niet gebeurd. Directeur van het transitie- en exploitatietraject Gilbert Martina zegt vandaag in de Extra dat er elektrische, mechanische en hydraulische testen in het gebouw hadden moeten worden uitgevoerd. Dat is echter niet gebeurd en daarom kon de oplevering in april niet plaatsvinden. Hij geeft aan dat geprobeerd zou worden de testen alsnog zo snel mogelijk uit te voeren. In totaal 277 verschillende bloedmonsters zijn afgelopen weekend naar Nederland gestuurd. Daar wordt gecontroleerd of de bloedmonsters mazelen bevatten. Dat heeft dokter Izzy Gerstenbloed bekendgemaakt. De Extra vraagt zich vandaag af waarom er geen lokale oplossing gevonden is. Bijvoorbeeld Lab de Met, die eerder deze maand bekend maakte dat zij binnen 24 uur testen kunnen uitvoeren op mazelen bij bloedmonsters. Izzy Gerstenbloed zei dat tot onlangs er geen laboratorium op Curaçao was dat dit correct kon doen. En met correct wordt vooral gekeken naar de internationale voorwaarden die gesteld worden. Gabriel Martín heeft gisteren in hoger beroep 18 jaar cel en tbs opgelegd gekregen door de rechtbank op Aruba. In eerste aanleg kreeg hij 15 jaar cel opgelegd. De rechtbank acht de 21-jarige man schuldig aan het zwaar mishandelen en doodslaan van zijn stiefkinderen. Op Aruba overleed in november 2017 de 5-jarige Rosandro in het ziekenhuis. Dit als gevolg van ernstige mishandelingen. Na enkele dagen uitgebreid speurwerk werd er op het lichaam van zijn 3-jarige broertje Rosandrik gevonden. Hij was na mishandeling om het leven gekomen en door de stiefvader begraven. De rechtbank zegt dat Martín schuldig is aan ernstig huiselijk geweld, waardoor 2 jonge kinderen het leven hebben verloren. De stiefvader, die 19 jaar oud was ten tijde van de mishandeling, heeft geen spijt getoond. Muzikantenvereniging Amaak maakte gisteren bekend dat het festival Un Canta pa Curaçao dit jaar wordt opgedragen aan Juni Juliet. De artiest speelt al sinds 1970 op internationale en nationale podia. Om hem te eren wordt het festival speciaal aan hem opgedragen en is er aandacht voor de uitzonderlijke carrière die Juliet heeft gehad. Zoals gezegd is hij al vele decennia bezig op verschillende terreinen van muziek. De Amerikaanse vicepresident Mike Pence komt vandaag met nieuwe voorstellen voor het leger in Venezuela om zich af te keren van president Nicolás Maduro. Volgens hoge regeringsmedewerkers houdt de vicepresident de militairen een nieuwe wortel voor. In een toespraak die Pence voor de American Society zou houden in het ministerie van Buitenlandse Zaken, waarschuwt hij dat de Verenigde Staten binnenkort sancties gaat opleggen aan de 25 rechters van het Hoge Rechtshof van Venezuela. Ook biedt hij hulp aan vluchtelingen aan en een economisch steunprogramma voor het land als president Maduro weg is. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.